Ladies and gentlemen, Kiss! Ja, daar ga ik morgen problemen mee krijgen met dit zoegaan. Excelsior hier zelf aan de vuur. En het eerste, ja goed, ik zal de Engelse naam er ook mee zeggen. Gene Simmons met de tong. Ja, dat is lang voor mijn tijd, hè, dus ik moet hier even mijn papiertje afrollen. Paul Stanley. Ja, doe maar. Ace Foley, Peter Chris. Natuurlijk zien het. Peter Bouter van de Wapen van Velden. Dion Ellensal van Café de Sport. Richard van Genechten van Café de Bescuul. En natuurlijk Bart van Holmberg van Café de Merret. Heren, kom er even mee, want de ongezouten mening van de jury komt eraan. Ja, wat een performance, jongens. Kom dichterbij, kom. Nog dichterbij. Ze bieden niet. Gunther. Ja, wat een performance, jongens. Geweldig. Wat een outfit heb je. Ik weet of de mee met genijd heet, mee met gemaakt heet. De grim. Lol. Met die horen zou ik allemaal niet kennen. Geweldig. Maar is het er beter op geworden? Voor sommigen wel, want ja, sommigen raken de wilde horen kwijt, maar voor Disneyland hebben ze ze allemaal teruggekregen. Ja, Piet had het toen straks over dat die heren er knapper uitkwamen dan dat ze erin gingen. En daar hadden ze al 2 dagen van nodig. Nou, ze zitten al meer dan 3 dagen. Nou, laten we hopen dat ze met de gekke moordig er ook zo bij lopen. Ja, bijvoorbeeld. Oh. Ik kan maar één ding zeggen. Ik vind het de ruikste kastelein die ik ooit heb gezien met de meisje seksappeal van Velden. Ja! Piet! Ja, weet je wat het eerste te binnen schoot bij mij toen ik ze zag? Die kastelein zit altijd maar te klagen over lippenstift op die glazen. Die zullen gedacht hebben, we pakken ze een keer terug met een kiestolp. Heer, ik hoop dat er allemaal afgaat en ik moet van mijn overbuurman vragen of je dat met die tong kunt trainen. Piet, dankjewel. Dames en heren, Kiss! Ja goed, dan waren we weer blok 2. We gaan met het laatste blok beginnen. En daarvoor gaan we terug naar 1984. 84, dat komt al redelijk in de buurt, toch? Ja. Toen was ik er ook nog niet, maar ja. 1984. Want dan hadden we Tina Turner. Tina Turner. Laat ik eens even zien. Tina. Live on stage. Tina Turner met Tonight! We're gonna do this one together. Tonight. Everything's gonna be alright tonight. Come on. Ah, oh, wonderful. Everything's gonna be alright tonight.
Ja, en een onbekende saxofonist die toevallig vanwegend die niet mijn naam wil genoemd meer. Noem maar Huub. Huub? Wie Huub? Ik ken geen Huub. Vosbeek? Nee. Jongens, kom maar naar voren. Want ik wil ze natuurlijk eerst even aan het vuur stellen. Natuurlijk, Tina Turner is Gerry Fleuren. En David Bowie is Frans-Peter Baarman. Bijna onherkenbaar, bijna onherkenbaar. Maar dat is natuurlijk ook dankzij de schmink en dankzij de kapsters die we achter hebben stonden. Natuurlijk ook een applaus voor u. Ze doen er heel veel moeite voor, maar ze kregen er eigenlijk bijna niks van mij. Maar goed, de jury zet in ieder geval... Ja, ze lachen in ieder geval. Dat is al positief. Gunther! Ja, wat een pittige tante, Tina Turner. Ze is bijna oma, of ze is oma. Ja, ze is oma. Ik denk dat Gerry dat nog niet is. Maar wat een actie, wat een pit van zo'n vrouw van boven de tegenwoordig van de 60. 60? Hè? Tegenwoordig, ja. Nou, daarbij Frans-Peter, David Bowie, de opkomst, gewoon perfect. Zonder bril. Met daglenzen. op zich, ja, de horror van de Tina Turner, ja, dat is helaas nep, ook in het echt. Maar goede hele performance, uitvoering, passie, gewoon geweldig. Maar voor nep horen is het even goed mooi, toch? Mooi. Alleen, oké, Tina Turner had een beetje betere, diekere koeten, maar helaas, maar dat kun je niet alles hebben. Piet, volgens mij wil Piet nog wat zeggen, Gunther. Maar Piet, toch te zeuren. Als ik Tina Turner zie, dan kijk ik altijd als klaar en dan zeg ik klaar, wat doen wij verkeerd? We weten allemaal dat David Bowie in zijn verleden nogal geëxperimenteerd heeft met middelen en drugs. Hij heeft van allerlei pillen gebruikt, maar dit is een dier, schijnt het. Maar ja, dat zou je zo kunnen zeggen. Je hebt altijd baas boven baas. Dames en heren, David Bowie en Tina Turner! Ja, de jury is streng maar rechtvaardig. Streng maar rechtvaardig. En ondertussen wordt er van alles kloorgezatten. Want we gaan langzaam naar het laatste officiële optreden van vanavond. En daarnaar hebben we nog van alles. Daarnaar hebben we nog mix. Daarnaar hebben we nog een finale. Daarnaar hebben we nog een uitreiking. We hebben nog van alles en nog wat. Kijk, Piet heeft de beker even vast. Piet, ga even staan. Kijk, Piet. Ja, Piet. Daar zou je bijna moord voor doen, hè, voor die beker. Ja, absoluut, absoluut. Heel goed. Maar goed, we gaan nog even weer, want we hebben nog Eimus. De eindpartij hebben we klaarstaan. En het origineel is uit 1959. Oh, wat is dat lang geleden, ja. Maar het is een keer opnieuw gemaakt in maart 1986. En ik heb het over Cliff Richard en de Young Man! Look everyone, he's coming through the doors. Brilliant! He didn't even open them! He's here! Wait, Rick, do the speech. Hey kids, stop smogging and pay attention to me! Because if you're a wild-eyed loner standing at the gates of oblivion, then hitch a ride with us, because we're on the last freedom moped out of nowhere city. And we haven't even told our parents what time we'll be back. So pull on your dancing trousers and get down to the total and utter king of rock and roll, Cliff Richard! Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please it just cause she's living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. I got the one and only walking, talking,
25th? Completely ready when you are, Shaky! Neil? Does anybody know where the toilets are? Mike? Does all this money really have to go to charity? It does, Michael! Hi, Cliff, it's me! Who are you? Oh, great joke, Your Majesty! Cut myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Living doll! Got to do my best to please her just cause she's a living doll. Living doll! I got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Just feel her up in her trunk. So no big hunk can steal her away from me. Get down! Got myself crying, talking, sleeping, walking. Hey, Cliff! I've just invented a great new sound! Got to do my best to please her just cause she's untied you, Blake, from you. Settle down, chaps. Got her over an eye and that is why she satisfied my soul. I got the one and only walking, talking, living doll. Okay, Daddy-O, lay the next funky riff on me. It means what happens now, Cliff? The instrumental break. Break, Cliff? Which instruments do you want us to break? Piano! Violin! Didgeridoo! The locking girls in trunks is politically unsound. It's only a song, Rick. Well, I feel sorry for the elephant. Come on, guys. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living dog. Got to do my best to please her just cause she's a living dog. All right, guys, harmony's now. Dat kost een aardig wat bonnen. Kunnen we nog de piano nog een beetje repareren? Wat we doen? We doen het nog een keer. Cliff Richard en de Youngmans, komt ie! Look everyone, he's coming through the doors. Brilliant! He didn't even open them! He's here! Wait, Rick, do the speech. Hey kids, stop smogging and pay attention to me. Cause if you're a wild-eyed loner standing at the gates of oblivion, then hitch a ride with us, cause we're on the last freedom moped out of nowhere city. And we haven't even told our parents what time we'll be back. So pull on your dancing trousers and get down to the total and utter king of rock and roll, Cliff Richard! Got myself crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her just cause she's a living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. I got the one and only walking, talking, living doll. Okay guys, ready Viz? Completely ready when you are, Shaky! Neil? Does anybody know where the toilets are? Mike?
Does all this money really have to go to charity? That's Michael. Hi, Cliff, it's me. Who are you? Oh, great joke, Your Majesty. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Living doll. Got to do my best to please her just 'cause she's a living doll. Living doll. I got a rolling eye and that is why she satisfies my soul. So no big hump, steal her away from me. Get down! Got myself crying, talking, sleeping, hey, Cliff! I've just invented a great new sound! Got to do my best to please her just 'cause she's untie your leg, Vivian. Settle down, chaps. Got her over an eye and that is why she satisfies my soul. Instrumental break. Great, Cliff! Which instruments do you want us to play?